Maar hier in Melon was het is, zitten in al die kennels vroeger. En van 4 heb ik een tuinhuis gemaakt. Van 2 heb ik een kast gemaakt, daar kweek ik dan groenten en tomaten en dat soort dingen in. En hier is de hoen, de waakhoen. Nou, dit is mijn beltatelier. Oh, dat dorst ik nog. Ja, net meer. Ik ben het me ophouden. Die maakt mijn aanmaatje en dan. Ik heb al mijn relaties heb ik voor eeuwig in beeld. Dus. Ik kan haast maar in het tuinhuis schrijven, zie je. Als je hier zit, jongens, dan te schilderen. Ja, hier ben ik 2 jonge mannen gewoon geweest. Ik heb waarschijnlijk wel aardig snel. Het is, ik mocht vroeger, dan mocht ik wel graag tekenen zijn. Maar ja, en wij zijn gewoon arbeiders. Dus ik ging net aan de kunstacademie aan. En achterna ben ik heel blij dat ik net kunstschilder geworden ben. Dat ik ken dan mooi gewoon mensen een schilderij aan. En ik wil er niks voor. Dus maar zijn heel veel mensen blij, maar een schilderij van mij. Dus een gedicht haast, maar. Dat is mooi. Ja, maar dat is zo. Dat is mooi internet. Sommige mensen blij te maken. Daar word ik blij van. Ik vind het mooi om te doen. Het helpt mij een heleboel. Ik ben jongens even al mijn stress kwijt. Ik had nooit stress, hè, maar. Maar even wat oors dan. Ik ga nou in Australië, in Azië, in Afrika, in Amerika, overal schilderijen van mij. Ik heb nog 666 op de telefoon staan, maar dat is net alle jaar, dus ik denk ik moet zo'n 100 maken. Hè? Maar, Ja, hè? Ja. Zit mijn vrouw nog leven, dan maak ik ongeveer een 20, 30 schilderijen. En dan vraag ik wel, maak je wel even schilderen. En dan, ja, misschien als je alleen bent, ja, weet je wat het is? Dan kun je er wel zitten in voor de televisie. En denk je, ja, maar dat leidt tot niks. Ik moet graag wat moois zien. Nee, alles wat juist eigenlijk ga ik zelf maken. De meeste meubels ga ik zelf maken en ja, ik moet graag wat moois zien. Hoe zingt toch? Ja, het huis heb ik gebouwd. Dit is in Planbank, dit is de muziek, dit is Sebrang Ulu. De rest werken. Wetterlaring, hè? We doen wetterlaring. Wij hebben proberen daar een beetje meer dan al de lekken al helemaal en na je leidingen wijzen dat de mensen al hier onstukken heen en dat ze 24 uren druk heen. Ik ben gek op in met waar de huideloon eigenlijk. Dat is toch wel in wollen. Ja, weet je wat dit, er komen al die herinneringen, maar ja, het is toch, ja, maar Marianne, mijn laatste vrouw, dat weer de beste relatie die ik hier heb. En dan kom ik er wel even zien. Ik weet nog wel dat wij naar het stroom en de zeiden als het nou wel in bent, zo zit het nou wel heen gaan. Nou, ik denk het net zonder dat je wist wel het. Daar bist van mij de vrouw, kort af van die. Daar bist en bloest, liefste vanke van mij. Mijn levensschot, zonder die is altijd nacht van mij. Mijn levensschot, het is kort en lees als zonder die. Daar bist mijn schot, daar brengt mij los. Nou, zo, dat ik hier voor aan maken. Maar je redde het wel alleen echt maar zo. Jawel, ja, ik heb een hele goede been en mijn kwam die komt al mijn huis gaan te maken en zo. Ik ben net zo huishoudelijk en daar krijg ik al een rest eten van, dus ik ook alleen maar warm te maken. Dat wordt goed op jou past. Ja, ik kan net beter wensen. Het is een hele goede vriend al. Het is, ik ben eigenlijk nooit
Nou, ik viel me nooit eenzaam. Ik had altijd droog. Het is, ja, ik moet altijd wat doen. Ik snap nooit dat ik er vroeger aan bewerkt heb. Nee, want je bent een prot aan het schilderen en wat doe je nog meer dan? Nou ja, lesjes moois en zijn we door de tuin natuurlijk, schilderles aan. En ja, ik heb een omknop van 100 jaar, dan maak ik deze maaggetral in de kofferding. Dan mijn zusje, die zit in Serenlo. En Marianne's zusje, die had verder ik niks eigenlijk meer, dus dan ging ik toen eens de maas om 14 dagen heen. En dat is zo, het is altijd, ik zit op yoga en... Ja? Ja, yin yoga. Ja, het is, nou ja, en dan schilderen, maar er is altijd wel wat, verstaan. Het is, hebben we nou die Naïzer weer. Wij zijn het orkest voor zieken en zeevarenden. Oh. En dus, mijn broer, is Klaas, Trinken en Jan Smitstra. En die doen alleen mooi. En wij zijn het leukste bandje eigenlijk van, ja, ik denk van de hele wereld. Ja, dit is mijn tuinhuisje, dat heb ik van mijn Indonesische vrouw vroeger gebouwd. Ja, dit ben mijn vrouw alweer. Het is nog wat vrouw, je. Ja, mijn eerste vrouw kreeg toen verlof in een auto-ongeluk. Het die in Kamerland en ja, het was net beter. Ik ga 4 weer bij bescheiden. Dus zag je het soms. Ja. Toen ben ik bij het trouwmoment van mijn jongste benen. Nou ja, ben weggescheiden, maar die is ik bij 44 geworden. En ja, mijn Indonesische vrouw ik 44 geworden en mijn laatste vrouw 62 geworden. Zo. Dus, mijn dochter had het net volle geluk met vrouwen. Ik heb wel maar iedereen wel heel gelukkig tegen me gelukkig. Dit is mijn eerste beeld wat ik maak eigenlijk. En als ik dan maar die vrouwenbeeld hou weer, dan staat hartstikke mooi werk. Maar ik dan maar die mannen gewoon weer, dan dacht ik ga op een beeld houden. Dus... Ja, dat is het meer met vrouwen als mijn man? Ja. Wat is dat dan? Weet ik niet. Nee. Ik vind vrouwen leuker als een man. Ja. Maar ik heb mijn man niet gegoogeld. Oh, oké. En dat is, maar ja, net om te schilderen of om te beeld houden. Zo, dat is, vrouwen hebben mooie vormen. Dat is nog een gezegd. Ja. Nou, zie je hier staan nog heel wat schilderijen. Die moet alleen naar voren. En in Amerika hebben ze een vlogje, want die staan al in mijn doek. Zie je? Kijk wat een nijlaren kregen. Je houdt het hier te kwad? Ja, eigenlijk wel. Dus, maar het hindert niks. Dat is, en dan hoeft ik in die auto zijn, dan mocht het Duitse maar zijn. Ja, ik heb het zelf weg. Hè. Ja. Ik ga in de metro, en dan kom ik staan voor een andere mensen. Ja, en mijn zoon zei, hoide, doe net zo gek, want die mensen met volle jongeren zijn. Dus toch? Ik ben 80, ja. Ja, ik heb al 15 jaar prostaatkanker, dus dat is... Daar staat gewoon trouw. Ja. Mijn uroloog zei, het is de bedoeling dat jou mooi prostaatkanker deed en net onder prostaatkanker. Nou, ik zei, dat is een mooi streven. Ja. Toch? Je moet altijd positief denken. Ik denk altijd positief. Nou ja, je hebt net een makkelijk leven gewoon. Nee, maar je moet alleen denken aan een goede ding die hij ont heeft. En nou helemaal met de oorlog. Daar word ik soms wel een beetje triest van. Maar dan ga ik even schilderen en dan ben ik het alleen maar niet zo kwijt.